Correct van Toven komt koningin Maxima aan. Ze wordt ontvangen door de squaldirecteur en door wethouder van onderwijs Thea Koster. Het is een strak programma dat besteedt uit beteren met de probleemjongeren en initiatiefnemers. Het is natuurlijk wel een heel bijzonder moment. En ik merkte toen ik net op de gang stond, dat was het eerste moment waarop ik even niks te doen had. Ja, dat was wel een moment waarop ik merkte dat de adrenaline wat begon te zakken. En dan komt de lichamelijke reactie wel. Ja, wel bijzonder. Onderdeel van het speciale team binnen vrijwillige coaches. Ze gaan vaak hetzelfde meemaken als de jongeren die ze helpen. De koningin is oprecht geïnteresseerd in haar werk. Ik vind dit is een vrouw die echt uit het hart komt. En dat vond ik wel heel bijzonder. Het is net een verplicht iets. Tenminste, zo kwam ze net bij mij horen. Het is echt het gevoel van, ja, dit heb ik bedacht en ik wil er Jemmen wat op bedenken. En dat gevoel bewies me heel erg. Het kwam echt uit haar hart. Dat vond ik heel mooi. Het project wordt beteld door de gemeente Ljouwt en het Oranje Fonds, dat de koning en koninginnen beschermpeer van binnen. Het project rint al een jaar. De bezitter van de koninginnen viel dus een bevestiging van al het werk. Het is iets waar je eigenlijk jarenlang heel hard voor werkt. We zijn dit echt begonnen echt vanuit ons hart. En, omdat we geloven in deze aanpak en ook echt denken dat het voor jongeren echt een verschil kan uitmaken. En dan weet je nooit of dat andere mensen dat gaan zien. En op het moment dat koningin Maxima het initiatief zo waardevol vindt dat ze dat met een bezoek komt vereren met alles wat daarbij komt kijken. Want het is natuurlijk niet zomaar een bezoekje. Dan is dat wel heel bijzonder. Dat is echt wel een ontzettende waardering voor al het werk wat we gedaan hebben. Nou, haast oorloer is de verrassingsvisite weer voorbij. En nu wij gewoon oer naar de orde van de dag. Ja, straks mijn pilsje drinken. Even genieten, even chillen. Ja, wat ik er nou?